De coronacrisis heeft de samenwerking tussen ziekenhuizen in Zuidwest-Nederland in een stroomversnelling gebracht. We hadden gewild dat die crisis er nooit geweest was. Maar een van de dingen die we er tenminste aan overgehouden hebben is hele nauwe regionale samenwerking. En verder vandaag. Geen rijlessen meer in de avonduren. En hoe hou je drugscriminelen van je af? Goedenavond. De coronacrisis heeft de ziekenhuizen ook iets positiefs gebracht. Veel meer onderlinge samenwerking. Het coronadashboard bijvoorbeeld, waarmee ziekenhuizen patiënten onderling verdelen, is niet meer weg te denken. Sterker nog, het uitwisselen van patiënten zal in de toekomst veel vaker gebeuren. Stel de IC ligt vol en we zoeken een bed in onze omgeving die nog IC-capaciteit heeft, dan kunnen we gericht zoeken. Zoek een beademd bed. En dan krijg ik dus van alle ziekenhuizen in de regio precies te zien hoeveel capaciteit er nog is. Patiënten snel op de juiste plek krijgen, daar is het nieuwe systeem voor bedoeld. 11 ziekenhuizen uit de regio Zuidwest zijn aangesloten. Iedereen kan zien wie nog een plek over heeft. Dus hartbewakingsbedden, nou, zoveel capaciteit is er op dit moment in de regio. Je hoeft niet meer rond te bellen en je valt dus ook een ander ziekenhuis niet lastig. Dat is eigenlijk met 1 klik op de knop kunnen we het zien. Het bespaart tijd voor artsen, het bespaart tijd voor coördinerende verpleegkundigen, voor ons. De regio Zuidwest is een van de eerste regio's die op deze manier is gaan samenwerken. Toen kwam de coronacrisis en heeft dat in een stroomversnelling gebracht. Absoluut. Iedereen die kent het spreekwoord van een goede crisis moet je niet verloren laten gaan. Dat is in dit geval een van die voorbeelden. Je had gewild dat die crisis er nooit geweest was. Maar een van de dingen die we er tenminste aan overgehouden hebben is zo'n dashboard, hele nauwe regionale samenwerking en die mogelijkheid om patiënten te spreiden. Iedere keer als het ergens druk is, daar patiënten weghalen en ergens anders naartoe brengen. Het dashboard is een onmisbaar systeem geworden. Niet alleen om patiënten tussen ziekenhuizen te verspreiden. Het systeem geeft ook een voorspelling hoe druk het in het eigen ziekenhuis gaat worden. Stel het is een gele kleur en hij geeft aan het wordt oranje, dus dat is echt wel fors drukker. Dan moeten er acties gebeuren. We zetten extra mankracht in, bijvoorbeeld van een andere afdeling. Of een medisch specialist wordt gevraagd om even mee te komen helpen. Dan gaat het proces goed en dan hoeft de patiënt minder lang te wachten. Het dashboard heeft de ziekenhuizen in de crisis dus aan alle kanten geholpen. Volgens Ernst Kuipers is daarmee een zorginfarct voorkomen. Mensen kunnen zich mogelijkerwijs nog in gedachten halen de beelden die ze de afgelopen bijna 2 jaar nu gezien hebben, telkens uit verschillende delen van de wereld. Dat begon ooit in China. Toen zagen we beelden uit Noord-Italië. Toen zagen we ze uit Engeland. Toen zagen we ze uit Brazilië, India, overal vandaan. In Nederland hebben we dat soort scenario's van hele lange rijen ambulances voor een ziekenhuis. Patiënten die thuis kwamen te overlijden omdat er geen ambulance kwam, hebben we weten te voorkomen. Als we die samenwerking en dat spreiden niet gehad hadden, dan was op enig moment in de afgelopen bijna 2 jaar was bijna iedere acute zorgregio in Nederland hadden we dat soort beelden gehad. Dat hebben we ten alle tijde weten te voorkomen door telkens patiënten te verplaatsen van de plek waar het op die dag, op dat moment druk is, naar een plek waar nog een bed vrij was. De ziekenhuizen hebben elkaar in de crisistijd gevonden en dat blijkt een blijvertje te zijn. Iedereen verwacht dat het uitwisselen van patiënten alleen nog maar zal toenemen. Ik ben er heel tevreden mee, ja. En ik zie er heel veel potentie in voor de toekomst. Zeeuws-Vlamingen kunnen zich weer laten testen voor toegang in Terneuzen. De afgelopen dagen kon dat alleen in Oostburg, omdat de locatie van spoedtest.nl in Terneuzen dicht moest. Het bedrijf werd verdacht van fraude met vaccinatiebewijzen, maar uit onderzoek van het ministerie van Volksgezondheid blijkt dat daar geen sprake van is. Ook de spoedtest.nl-locaties in Goes, Vlissingen en Middelburg gaan weer open. De politie heeft in Goes 173 kilo zwaar illegaal vuurwerk in beslag genomen. Het vuurwerk werd na een tip gevonden in een woning aan de Zonnebloemstraat. Er zijn 2 verdachten aangehouden. De tientallen dozen verspreid door het hele huis zorgden voor een levensgevaarlijke situatie, zegt de politie. Een steekpartij in Vlissingen gisteravond. In een pand aan de Bloemenlaan waar kamers verhuurd worden, vond de politie na een melding een gewonde man.
Omdat de verdachte mogelijk nog in de woning was, werd er een speciale ondersteuningsgroep van de politie opgeroepen. De verdachte bleek er niet meer te zijn. Hij heeft zich vandaag gemeld bij de politie. Na een paar dagen van onzekerheid hebben rijsschooleigenaren nu toch duidelijkheid gekregen. Tot zaterdag 4 december mag er na 6 uur 's avonds niet gelest worden. Na de persconferentie van vorige week ontstond er twijfel over de nieuwe maatregel. Onduidelijkheid kwam eigenlijk vandaan doordat er door de vakbonden naar buiten werd gebracht dat we wel mochten rijlessen na 6 uur. Terwijl Rijksoverheid duidelijk aangeeft dat het niet mag na 6 uur. Dus voor ons was het eigenlijk heel onduidelijk van mag het nu wel of mag het nu niet. 2 leerlingen tegelijk in de lesauto mag ook niet meer. Alle maatregelen bij elkaar zorgen ervoor dat de rijschoolhouder aanzienlijk minder inkomsten heeft. Ik werk dan bijvoorbeeld vaak ook tot 10 uur, dus dan leef je al aardig wat uren in. Maar nu leef je dus ook tijd tussen de lessen door. Leef je nu ook in. Want je moet nu elke keer iemand ophalen en iemand afzetten. Dus een kwartier per les ben je toch behoorlijk kwijt. Die verdiensten loop je nu allemaal mis. Deze rijschool in Hulst heeft geen recht op compensatie. Dus hoopt de eigenaar dat de nieuwe maatregelen niet al te lang duren. Het is een van de grootste problemen waar havens mee te maken hebben. Drugstransporten. Drugs verstopt in producten die verscheept worden. De criminelen achter die transporten hebben hulp nodig van havenpersoneel. Dat vaak eerst wordt omgekocht en daarna onder druk gezet. Het personeel wordt nu getraind om weerbaarder te worden. Wacht even, ik ga even onderbreken, man. Want het lijkt alsof ik jou een vraag stelde, maar het was geen vraag. Ik heb een klusje voor jou en jij gaat mij helpen. Ja, een klusje. Wat moet ik doen dan? Je hebt wel veel vragen, pik. Hou maar gewoon even je bek. Ga ik tegen je praten. Ja? Ga ik precies zeggen wat ik van jou verwacht. Oké? Een rollenspel als dit maakt deel uit van de training die Rotterdamse haven Veilige Haven vanaf volgend jaar ook in Zeeland wil gaan geven. En het is hard nodig dat er iets gedaan wordt, want in 2020 werd bijna 7000 kilo cocaïne onderschept in Vlissingen-Oost. Een verdubbeling ten opzichte van het jaar ervoor. Iedere drugscrimineel is afhankelijk van de medewerking van havenmedewerkers en dus moeten die ronselaars van zich af kunnen houden. Je kunt kijken naar je eigen rol in het geheel. Je kunt kijken hoe gedraag je jezelf online. Heb je je werkkleding aan buiten je werk? Dat zijn natuurlijk allemaal factoren die maken dat je eerder of minder snel wordt aangesproken. Dus daar even bewust van worden is een heel belangrijk ding. Ik ga jou morgen bellen. Ja? En dan heb ik wat gegevens van jou nodig en die heb jij in de tussentijd geregeld. En als je mij morgen teleur gaat stellen, ik zeg het maar vast, ik ben een gekke jongen, ik heb niks te verliezen. Heb jij een flink probleem, pik? Het kunnen afwijzen van ronselaars begint met het bespreekbaar maken van het onderwerp. En dat is bij de bijna 5000 medewerkers die in Rotterdam nu al getraind worden gelukt, volgens de initiatiefnemer. Maar het gesprek komt totaal los hierover. Je hoort van medewerkers die dingen die benaderd zijn, die dingen meemaken. En de context van die container maakt ook dat het gesprek daarover mogelijk is. En dat is een ongelofelijke winst. Niet om daar bang van te worden, maar puur om het te weten, om je er bewust van te zijn. Zodat je misschien toch je werkkleding even uitdoet waar je dat eerst niet deed. En de tweede is dat op het moment dat ze er ooit mee te maken zouden krijgen, dat ze weten wat ze kunnen doen, effectief. Ben ik helder? Ja, ik denk het wel. Ja. Denk je het wel of weet je het wel? Ja, je bent helder. Top. Geef je nummer maar even. Ja, vanmiddag konden werkgevers in de Vlissingse haven voor het eerst kennismaken met de training. En als die enthousiast zijn, kunnen hun medewerkers volgend jaar worden getraind. Het is deze week de week tegen kindermishandeling. De laatste jaren is het aantal meldingen van kindermishandeling fors toegenomen, net als het aantal vragen om advies. Dat signaleert Veilig Thuis Zeeland. Er is daarom speciaal voor deze week een animatieboekje gemaakt om met basisschoolleerlingen te praten over kindermishandeling. Wie weet het wat voor bijzondere week het is deze week? De week tegen kindermishandeling. De week tegen de kindermishandeling, ja, dat klopt. En daarom zijn wij ook hier, omdat we heel de week op scholen allerlei dingen gaan vertellen over kindermishandeling. We hebben een animatieboekje gemaakt voor de basisschoolkinderen, waarin we eigenlijk allemaal uitleg geven over waar kindermishandeling voorkomt, welke soorten kindermishandeling we ook hebben. En daar gaan we eigenlijk met elkaar over in gesprek. Groep 6 van basisschool Ter Tolne in Tolen luistert aandachtig naar de uitleg van Veilig Thuis. De meeste kinderen hebben al wel een idee wat kindermishandeling is. Als je niet zoveel geld hebt en je koopt bijvoorbeeld middageten of zo,
Dat alleen je ouders eten krijgen en jij zelf helemaal niet. We hebben gemerkt dat vandaag al heel veel kinderen ook heel graag hun verhaal wilden doen. Het zijn dan niet alleen maar verhalen waarbij we merken, nou, het gaat echt om kindermishandeling, huiselijk geweld. Kinderen die gewoon heel fijn vinden van, ik wil even vertellen wat ik heb meegemaakt of wat ik gisteren heb meegemaakt. We zien natuurlijk ook wel kinderen die wel heel graag al hun verhaal willen vertellen. Dus daar investeren we wel extra in, ook met de juffen en de meesters, waarbij we echt wel kijken naar wat kunnen we voor dat kind betekenen. Want leerkrachten spelen een belangrijke rol als het gaat om het vroeg signaleren van huiselijk geweld of kindermishandeling. Soms is het ook zo inderdaad dat er een papa of een mama een kind schopt of slaat. Zij zijn degene die de kinderen 5 dagen per week in de klas zien. Dus zij zijn ook degene eigenlijk waar de kinderen het vaak zijn. Dus we vinden het heel belangrijk dat de juffen ook heel erg op de hoogte zijn van wat is kindermishandeling en hoe signaleer ik het. Op deze basisschool wordt het welzijn van de leerlingen gemonitord met een speciaal systeem. Dat is een observatiesysteem waarbij we eigenlijk een heleboel aspecten van het welbevinden van kinderen registreren. Dus van hoe kijk je daar nou naar? En als je een duopartner hebt, dus dat je samen één groep, dan praat je daar ook wel over van wat zullen we daar invullen. En dan komt daar uiteindelijk ook een score uitrollen. Als de score niet goed is, gaat de school altijd eerst in gesprek met de ouders. Kijk, er is geen enkele ouder die bewust denkt van ik ga mijn kind nou eens verkeerd behandelen. Dus als het maar gaat om het kind, dan vind je de meeste ouders wel. Want dan hebben ze toch wel van ja, dat klopt, ik loop hier tegenaan. En dan kan je samen kijken van is er een manier waarmee we je kunnen helpen. En dus indirect ook het kind kunnen helpen. Op Tertolne hebben ze gelukkig nog geen melding van kindermishandeling hoeven doen. Toch is er in Zeeland de laatste jaren sprake van een forse toename van het aantal adviesvragen en meldingen van kindermishandeling en huiselijk geweld bij Veilig Thuis Zeeland. We geven ongeveer 2500 adviezen in een jaar. We hebben ongeveer 1700 meldingen in een jaar. En in 500 situaties daarvan is er ook sprake van echt diepgaander onderzoek. Dus ook in Zeeland is hier wel degelijk sprake van een probleem. Dus blijft het van groot belang om voorlichting te geven. In de hoop dat problemen daardoor eerder gesignaleerd worden. En wat wij dan gaan doen, is met de kinderen praten en met de ouders praten. En dan vertellen van nou, dit is eigenlijk niet leuk. Voor niemand is dat leuk als dat gebeurt. Misschien kan je wel kijken of je een keer een kind op zijn kamer kan zetten. Of alle andere dingen die jullie net hebben genoemd zijn hele goede ideeën. De dag begon helder. Ook vanmiddag waren er nog zonnige perioden, al kwam er wel wat bewolking bij. Het was vrij zacht met temperaturen van 12 graden. Morgen lijkt op vandaag. Er kan wel hier en daar een druppel regen vallen. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.